Ja. En... Hey doe! Hij is vorige week ik naar de kwalificatiewedstrijd Nederland-Estland. Nou, we hebben wonnen met 3-0. Dus Brazilië, here we come! Maar voordat het Safir is het eerste iets voor... Check! Check, shot en on deck! Bah! Haha, hoorst over voetbal? Of bist je een famke en vies je juist dat voetbal echt wat voor jongens is? Nee toch? Want er komen steeds meer famke-teams, meidenvoetbal. En het is ook wel logisch, want het is een leuk speeltje. En jongens, jou nou eerlijk daar, wij vinden het toch ook mooi als we meer meidenteams krijgen. Joert joggen we in het stadion van Sportclub Cambuur. En net om te voetbal wordt, maar omdat de band en meiden gewoon een project Playing for Success. Aliet is in een roeketwarp en we joggen in Aquazoe bij de kangaroes. Maar eerst, vanzelfs, het night. Het eerste liepij van Friesland is voen. Sneurtemidje zich Melle van der Meer van Semar het aanlezen in een stuk land bij Jennewaard. Daar is hij. Een dijken. Als jonkje van droom wordt het eerst van Friesland te vinden. Dat is bijzonder natuurlijk. Ja, dat slagen eigenlijk, nou, ja, dat is natuurlijk maar heel moeilijk. Ja, en nou is het een keer slagen, dus ja, fantastisch. Ik vind het prachtig. Het aai is lotteren en goedkat. Het is al maaitijd, maar wat wie het koud onder een weekend. Het kelderrecord is krek net brutsen. Dan hier het nog 1 graad kouder wezen moeten. In Jontje section wie het nog krek wat kouder. Het vreer een paar graden, maar troch de hudde eerste wind viel het als min 15. Hoe het komende Peerske-weekend wordt, is nog even afwachten. Op het wereldkampioenschap reetrieden hadden Frieske rieders mooi wat medailles hellen. Irene Wust helle 2 keer goud op de 1500 en de 3000 meter en 2 keer zilver op de 1000 en de 5000 meter. Sven Kramer won goud op de 5000 meter en zilver op de 10 kilometer. Die 10 kilometer wat won toch een orenfries Jorrit Bergsma. Voor de beide Nederlandse teams op de ploegenachtervolging wie ek goud. De Frieske inbreng besteed uit Irene Wust en Marit Leenstra en in het mannenteam Sven Kramer. De WK wat houden in Sochi in Rusland. Takemir bende de Olympische Winterspelen. Ho. Ja, ik is net hoe er al goed in wezen. Ik ben net zo handig met de bal, maar ik heb wel weer goed kletsen. En ik ben net super onzeker of verlegen. Maar als dat een wol is of een onprobleem had desто of meegenomen hier een les van haar, dan kan dat heel vervelend wezen. In het Cambuurstadion kwam de orde het zien weekend bandbielkoor die toch aan het gedrag het heel dreig op squallen. Ze dienen op wijze met je mijn orenband alle keer speeltjes en sporten in het project Playing for Success naar je opjeften van de master of de juffrouw. Ja, jongen, daar word je hard van, jongen. Daar word je hard van. Want je moet zijn wie je bent. En niet het gedragen dat je groter voelt doet dan je bent. Je moet gewoon zijn hoe je je fijn voelt. Kevin had meidien aan Playing for Success. Een project voor band die problemen had op squallen. En het bijzondere is dat het project net op squallen dienen wordt, maar bij Cambuur. Ik heb het hele stadion gezeten. De vragen beantwoord, zoals met rekenen en taal. Dat je bijvoorbeeld in een woordenboek moest zoeken of zo, wat het betekende. Ik heb interviews gehad met voetbalspelers. En ik dacht eerst van, oh, dit gaat heel erg eng worden. Maar later vond ik het niet meer zo eng. En dan herken je ze ook wat beter en zijn het gewoon normale mensen waar je eigenlijk tegen praat. Je gaat spelletjes doen. Je gaat Cambuurspelers interviewen. Je gaat schrijven en tellen en alles. En gewoon ook spelletjes met kinderen. Ja, dus je loopt wel, je dribbelt wel. Houd de bal tussen je benen. Van links naar rechts, van links naar rechts. Goed kijken waar je loopt, over de bal heen kijken. Kevin, Jente en Manon hien alle treien een orenreden om aan het project mee te doen. Ik had gewoon snel was ik boos en ik had vaak ruzie met mensen. Omdat je een beetje populair wil doen en die anderen ook. Ja, dat gaat tegen elkaar op en dan komt er ruzie. Soms gaat er ook wel erg aan toe. Ik kan me niet zo goed concentreren. Ik ben snel afgeleid of ik ben juist met andere dingen bezig dan school. Ja, daarom. Ik was heel zenuwachtig voor toetsen en ik was heel erg onzeker. Ik was eigenlijk zo'n beetje heel stil in de klas. Vorige week in de krek de nieuwe groep band begon met Playing for Success.
Ze kwamen voor het eerst in het Cambuurstadion. Een van de eerste opdrachten weer om wat te doen voor de voedselbank. Wij geven foldertjes en dan vragen we of ze wat willen kopen. En dan na de kassen ergens in blauwe bakken het inleveren voor de voedselbank. De grote vraag is zelfs of het project echt helpt om de problemen op te lossen. De band die het signalessen hoorn kunnen antwoord Jan op die vraag. Je leert eigenlijk alleen maar op je eigen werk te doen en niet naar anderen kijken. Ik ben nu wel wat meer overheen gekomen. Ik durf nu ook wat meer in de klas te zeggen. En ik word ook wat vaker genoemd in de klas. Eigenlijk is populair doen slaat helemaal nergens op. Ja, dat heb ik hier geleerd om zo te zijn. Bjemmen maakt je zoen. Dat is dit hier het thema van de Nationale Boomfeestdag. En die jou het weer heel een superfeest, want daar werd de koningsbeam del zetten. En die is nu al versbracht. Maar waarom wordt de koning Willem-Alexander-beam nou in Ljouwert del zetten? Dat hoort ook in Leeuwarden, want de Oranje-Nassau-familie stamt af van Johan Willem Frieso. En die komt hier vandaan, dat was de Friese stadhouder. Je zou zeggen dat kan geen toeval zijn, de koningin heeft er vast rekening mee gehouden. Nationale Boomfeestdag, dan treed ik nu af en dan kan Willem-Alexander hier in zijn oerstad de eerste Willem-Alexander-boom krijgen. Maar al deze band kwamen net alleen nog om feest te vieren. Ze willen ook aan het werk. Elke nien had bjemmen in de buurt. Bij in de tuin of in de straat is het vestig bjemmen. Het is zo gewoon dat het net eens opvalt. Maar stel het je maar eens voor hoe het in dwarp of wiek eruit zien zou zonder bjemmen. Zonder grien is het boeten een kele boel. Bjem noeg je uit om boeten te boetjen, te fietsen of te rennen. Bjem binnen dus belangrijk om die lekker te vielen. Hield dit nije bjemplantje is dus goed. Nou, dan krijg je veel zuurstof. Omdat het dan goed voor de wereld is. Zeker, Tessa. Zuurstof is belangrijk voor alles en iedereen wat op een vrouw libbert. En zonder CO2 kunnen wij net ziek helden. En dan zouden wij net bestaan en alles om je heen zou ik net bestaan. Nou ben we net altijd lieke bleed met wat er om je heen libbert, omdat we daar soms een les van hebben. Neem nou die roek. Die zwarte vogel. Is toch een prachtig mooie vogel. Ha, daar schiet net iedereen maar eens te wijzen. Nee, klopt. De wie van de week ik al een bericht dat de roeken uit Ljouwert verjagen wien omdat ze op de auto's skieten. Nou ja, toen woe ik zo'n roekenkolonie wel eens van heel dichtbij bezien. En hier, in Drachten, zitten er wel meer als 100. Denk er maar om, Aliet, dan liet je me net op een kop schieten. En wat ben het een protten? En waarom maak je ze vol lawaai? Dat weet ik niet, maar vogelman Johan de Jong vast wel. Hoi. Ben dit nou de roeken die dit jou het verjagen bent? Nee. Dit zijn de roeken die ik hier thuis heb. Dit zijn de Drachtse roeken van het Rijdingpark en die zitten hier al jaren. Zitten hier al jaren? Ja, ze zijn heel honkvast en ze worden hier net verjagen. Dus ze mij hier zitten blijven. En ze zijn zo honkvast dat en ze worden heel oud, dus ze zitten hier heel lang. Heel hoe oud worden roeken? Nou, die kan 20, 24 hier worden. En vinden ze het fijn om al hier bij elkaar in zo'n parkje te zitten? Ja, het is een hele sociale vogel en dat ben met al die krieachtigen. En hier zitten jongen tussen, er zitten ouderen tussen. De jongen die ben pas geslachtsrijp, dat ze 2 hier binnen. En die meid zich een protte kabaal, want dat zijn echte pubers. En die vecht zich nou wat met elkaar. Maar de ouderen die gaan een vaste plak. En zo heb ik een vaste nest. En dat ken ik wel zien. Ze komen altijd weer op dezelfde plak weer rond. Ze zitten op wacht, want wat er gebeurt, dat ze een stok aan pikken. Oh. Dus als ze allebei voort binnen, ze kunnen het allebei voort naar het gebied om te eten. Dat is net vertrouwd? Ja, dat is net vertrouwd, want dan rijdt ze zijn stokken kwijt. De nesten die zitten er nog alleen van vorig jaar alleen, maar ze moet opknapt worden. En daar ben ze druk met dwaan, dus ze vreden met tokkenroom. En die zetten ze er heel mooi tussen. Meid ze hele stevige nesten. En die waaien er net samen uit. Nee, zo direct stevig uit. We staan hier dus ijs in een soort roekendwarp.
Ja. En ze praten geweldig vol met elkaar. Ja, dat jerk je. Ja, daarom. Voor mij is het een soort kabaal. Is een roek nou hetzelfde als een krie? En wat is het verschil? Een roek is een roek. En een krieën, dat is de kraai, de zwarte kraai, die is in het Fries zwarte krieën. En die is helemaal zwart, de snaveling. Maar op een goed jongen, die snavelbasis van die roek, die had geen vjerkens meer. En dan zien we de hoed en die is heel griesachtig. Wat me opvalt, jou vertelde de oer dat het hele sociale bissen ben. En toch staan er roepen van soort mensen een symbool voor de deer. Hoe kan dat nou? Oké. Hyper. Ja, ze maakt je raar loden. Ze zitten heel vaak op begraafplaat. Daar komen ze heel vol voor. Ja, en ze maakt je van die angstaanjagende de lood. Die gebruikt in films om de deer duidelijk te maken of als achtergrond. Ik zag dat helemaal net zo zitten als angstaanjagende. Dit klinkt voor mij als muziek, als een sociaal contact. Nou had Reinoud beweerd dat hij vroeger een nuute roekie. Ken dat? Of ja, had hij dat, het zou kennen, maar ik denk dat het eerder een zwarte krieën is of een kou. Kom, alsjeblieft. Als je hem houdt, gaat hij zeker dood, dus je zet hem terug. Yes! Super cool die film. En die zwarte vogels kun je net uit de koor halen. Maar nou weet het verschil. Hoi, ik ben Bram. Hallo, ik ben Gabbo. En wij gaan liggend Zittend. en staand tafeltennis. It's a tricky, this little one too. What if it is a lunatic? We'll name it after you. Put it in your pocket and pick it up. We're here to entertain. Show them what you got. Wow! Die jongens zien wel mij dan kind om die actie van Radio 538 Help Woordjeld. Radio 538 geeft bij dwarpen en sterrendel om mensen op te roepen om wat leuks en wat knaps te doen van Jild. Sneun, wie eens in het Jereveen en de opbrengst van al dat Jild, dat gaat naar de band die het in oorlogsgebieden lipje en die het zelfs de oorlog meemaken ha. Bang bang! Geweerskorten om de roek voor te jagen. Het lijkt net eens op oorlogsgeweld. Maar de vogels schrikken er wel van en ze maatje dat ze voortkomen om ergens oors weer del te strikken. Nou Reinoud, begreep zo nou weer een meester het zo'n groot probleem vinden als de roeken om het hoers heen en del strikken. Nou, ze maatje een soort herrie en ze schieten op oren auto's. Ja, oké. Maar je kan je auto toch ergens oors parkeren? En die herrie, ja, daar praten ze nog niet een keer. Ik zal eens heel even zeggen wat de meesten die dragen me nou eens van vinden. Jederaaf, die bezit je ik. Hallo, het is mij Aliet van Omroep Friesland van Check. En mijn meid... Krijg je les van? Nou mooi, dat kunnen we... Alleen nog, als ik door mijn door, weet je wel? Ja. Van de balkon, ja, dat weet je wel. Maar jou denkt net wat een herriejas als een Nee, doodruut is. helemaal niet. Nou, sure. Ik vind het wel mooi. Mag ik jou wat vergeten? Ja, ik kom er niet uit, maar ik ga het grippen de best. Bij jou lekker binnenstaan, je hoede er echt niet uit. Maar jou woon je vlak bij het park, met die roepen zitten. Ja. Wat vinden jou daarvan? Oh, die vliegen wel. Als ze maar net op je raam schieten. Een heel soort mensen vinden dat ze een soort
Ze kan aardig kwetteren. Ja, ze kan kwetteren, ja, klopt. Van de rest valt het mee. Meneer Palk, ik vind je koud in de Dat snap ik, het is akkoord. En we hier ook een soort mensen die vinden dat ze een soort kabaal meisje. Ja, maar het zit erbij. Het Ja. werkt dat is meer. Nee, oké. Nou, Nee. geen probleem dus. Nee, dat kan toch niet. Wat mij er aan aan? De beest had het lood, ik ken het was. Tje. Daar zitten ze. Hartstikke dichtbij. Nou, had ik een roek weer, dan wist ik het wel. Op naar Drachten. Hey doe, had je wel eens een rechtboer op een reg? En wat had er dan in? Een ballenbakje of gymkleren? Alle banden van de Tjongeling hadden bekeerd maken vorige week een wandeling of een tocht met liters wetters op reg. En dat weer best weer. De bedoeling weer te vielen hoe het is als je grote afstand rennen moet van wetter. Zoals in warme en meest ere ballon. Als je bij de wetterput bent, dan mag je heel de weg weer omrennen met een groot aantal liters wetters op een reg of op een holle. Ja. Doel van deze actie Lopen voor Water is om geld in te zamelen van meer wetterputten, zodat hield het minder ben maar safvolle wetter rennen moeten. Lijkt erop dat we hier alleen nog maar kangoeroes hadden. Maar het verschil is duidelijk zichtbaar. We hebben hier ook wallabies. De parmenwallaby die is ongeveer 50 centimeter. Dus dat is bij mijn voet ongeveer dit. Hè. En dan hebben we een bij de lietjes. En dan hebben we de moeraswallaby. Die is ongeveer 74, 84 centimeter. Dus dat is ongeveer dit. En dan hebben we de Grieze reuzenkangoeroe nog. En die is bijna oorlmeter. Of die is eigenlijk oorlmeter. Dus het is naast meer dat staan heen. En dan had er ook nog een stuk van 1 meter lang. Dus dat is eigenlijk het verschil tussen de kangoeroe en de wallabies. Kangoeroes en wallabies die verplaatsen zich toch met hun krachtige achterpoot en takkelijk uit te zetten van de groen. Ze kunnen hun skonk net in je vringen bewegen zoals we dat doen tijdens het keurien. Die door in je vringen, die keuren gewoon rustig vooruit. Maar ze kan dat net. Ze moeten hun beide achterpoten takkelijk uitzetten van de groen. De stut is bijna even lang als hun eigen lichaam. En die stut zorgen ervoor dat ze zelf in balans blijven. Ze lezen de stut op een groendel en op die manier zorgen ze ervoor dat ze hun evenwicht houden kunnen. En wat ze ook wel doen is dan leunen ze op hun stut. En dan trapen ze heel goed met beide poten tegelijk naar de oren toe. En daardoor worden de kangoeroe dus als vechtersbare deel zijn. De mannetjes die vechten een soort met elkaar. En de reden daarvoor is natuurlijk een beetje stoer doen en vechten voor de vrouwen. Weet je hem dat er een kangoeroe-wedstrijd is? Dat is dus geen springwedstrijd, maar een rekkenwedstrijd die in wel 50 verschillende landen gehouden wordt. Op basisschool de Moos in Drachten dienen ze direct om mij en ze kregen hele moeilijke vragen. De wedstrijd is betocht in Australië en om ter de kangoeroe bij komt, hiet het dus de kangoeroe-wedstrijd. Haast alles in deze check en meer kist weer omlezen in een checknice. En ga je dat nog net op squallen, stuur dan even een e-mail naar check@omroepfriesland.nl. Dit weet al even deze keer. Na je week check ik die weer en na je week hoop ik dat je mij weer checkt. Dus, on! Houdo!